Je hebt toch zeker wel een keer van kom. Het zou mooi zijn, dan kom je er weer mooi onderuit. We zijn eerst een hele soort aan het lezen, om de loden te herkennen. En dan verder doch ik wel een heel iets beetje praten. Maar wij doen dus meer de cursus van het verstaan en lezen en het begrijpen. Er zijn andere cursussen en ik wil wat praten. En wat voor soort mensen doe je nou mooi? Nou, dat is heel divers. Dat zijn mensen die vaak voor hun beroep leren willen. Jongeren, ouderen, heegoplaten, wat minder oplaten. Mensen, elke keer kan meedoen. Ja, de cursus rint haast ten. Dit is de laatste les. Ben je wat tevreden door de cursisten? Ja, ik ben tegen tevreden. Ze begrijpen al volle meer dan in het begin. Want ze wennen meestal naar maar krek in Friesland als ze hier met deze cursus meedoen. Ja, je gaat het laatste stukje in. Het laatste deel na de pauze zal beginnen. Nog een soort succes. Nog even de laatste puntjes op de i zetten. Ja, we doen altijd even nog een quiz. Dan kunnen we nog even de kennis toetsen. En dan brengt het altijd wat leven in de brouwerij. He? Ik ben 5 maanden geleden in Friesland komen wonen en ik wilde natuurlijk wel de taal spreken. En bevalt het om het te proberen, om het te doen? Heel erg goed. Ik wil ook heel graag door met het praten in het najaar. Ik e-mail ook met iemand in het Fries, voor zover het lukt. En ik lees Friese boeken, dus ik vind het heel erg leuk. Ja, waarom dacht je mooi om een cursus Fries verstaan? Om het een beetje te kunnen lezen in de krant en als ik wat onderweg tegenkom. En om de mensen ook een beetje te verstaan in het dagelijks leven. Want waarom is het verder nog nodig in die beroep of zo? Nee, ik werk nog steeds in Amsterdam, dus ik ga elke dag de dijk over. Maar gewoon een beetje interesse en ook voor de buren. Ja. Heb je het gevoel dat je door deze cursus beter maaien dan kerst in het sociale leven hier in Friesland? Ja, er zijn toch wel bepaalde dingen die je opgepakt hebt, dat je denkt van, oh, daar hadden ze het dus over. Dus, ja. En hoe heeft deze cursus ondervonden? Want je hebt 20 lessen volgen. Hoe heeft het voelen? Ja, leuk en gezellig, want je zit hier met een hoop lotgenoten. En dat is allemaal een beetje stuntel in het begin, maar je merkt wel dat je vorderingen maakt. Dus het houdt de motivatie hoog. Ik heb het een heel goede cursus voor. En ik vind Wieke een heel goede lerares. Ik heb een protte geleerd. En ik weet net of ik alles goed gezegd heb, maar ik heb het geprobeerd. Wanneer je Fries wilt leren verstaan, lezen, spreken of schrijven, dan ga je natuurlijk naar de AVOEK. De AVOEK heeft een ruim aanbod aan cursussen. Van een beginnerscursus Fries verstaan en lezen tot een conversatiecursus voor gevorderden. Je kunt een cursus mondeling of schriftelijk volgen, maar ook via internet op edufriesk.nl. Meer informatie vind je op onze website avoek.nl. Daar kun je je meteen aanmelden, maar dan bijvoorbeeld ook onze gratis cursusbrochure aanvragen. Even met ons bellen kan natuurlijk ook. 058 234 3070. Een cursus van de AVOEK, altijd dichtbij.